In de nieuwe plan voor het centrum van Boetenpost moet een merk verhuizen van hier naar hier. Maar de enigste oerbleune merkkeepman wil dat net. Hij voelt hem dwong om te verhuizen. En boppen dat net jet. Maar die kritiek vinden de betinkers van de nieuwe centrumvisie net te ruchten. Dat herken ik net. Ik vind het ook jammer dat dat op deze manier in de publiciteit komt. Wij als werkgroep hebben wij vanaf 2021 hebben wij contact met alle ondernemers, ik met de marktkooplui. En zelfs nog in juni, hebben wij contact gehad met de vertegenwoordigers van de marktkooplui. Het kan wezen natuurlijk dat je de mogelijkheid krijgt om ergens om mij te praten en je krijgt je zin hebt, dat er dan zijn wordt van ja, wij zijn net heerd, maar dat zijn wel twee verschillende dingen. Een andere reden waarom merkkeeplui net naar het Nijensteinplein willen, is omdat zij benauwd binnen dat uit de winkelroute leidt. Ik denk dat de afstand misschien eens een keer 30 meter is. Als je hier om je heen joggt, dan zie je dat het hier alle reuring is met auto's en mensen. Dus wat dat betreft, nee, dat kunnen wij net delen. Het vernuivert Dauma dat de fracties van PvdA en GroenLinks in Karspelen nou vragen hoe deze kwestie stellen. Want zij karren de centrumvisie en Perilien nog goed. Maar hoe nou verder? Want het dorp wil de merk absoluut net kwijt. Laten we dan in vredesnaam maar eens een keer proberen om die wijn in je del te zetten. Want wij zijn ervan overtuigd dat het wel past en wij zijn er ook van overtuigd dat het een goed plak is.